En gaat het hartstikke goed. Kijk, dat is mooi. De reden dat we jou of u hebben uitgenodigd vanwege de laatst verschenen single Summer Night Waltz. Ja, die is vorige week, afgelopen week, in première gegaan. Ja. Maar je mag gewoon jou zeggen hoor. Oh, nou, dat is makkelijker. Nou. Deze single, vertel even voor de luisteraars die de single nog niet kennen. Hoe is deze single tot stand gekomen? Wie heeft hem geschreven en wie heeft hem geproduceerd? Even kijken, de muziek die is van Tim Hemmer. Ja. En de tekst is van Angela Radke. En ik heb hem zelf verder geproduceerd. In welke mate heb jij hem zelf geproduceerd? Ik heb hem gewoon in mijn eigen uppie uitgebracht. Met behulp dus en van Tim Hemmer en van de band. En Frans Veuling. En ja, voor iedereen die eraan meegewerkt heeft. Dus alles op mijn eigen stuk gedaan. Ja, want ze zeggen altijd, eventjes zo wat informatie tussendoor. De meeste mensen denken altijd, oh, daar heb je weer een zangeres of een zanger. En die heeft een zingetje uitgebracht, klaar is geweest. Maar men vergeet altijd te denken dat er altijd een heel team achter zit. Ja, alleen kan ik het niet. Nee. Dat is, er kan niemand van ons. Nee, dat kan. Nee, maar dat is dikwijls een misverstand bij veel luisteraars die denken, die hebben geen, zoals ze dan of een beetje platvloers zeggen, die hebben geen benul van wat er allemaal bij me komt kijken voordat een single uitkomt. Nee, dat klopt. Dus er komt echt heel wat bij kijken. Gewoon zorgen dat je de juiste mensen om je heen hebt. Zodat je tot een goed product kunt komen. Ja, en nu de zin, ik draaide ze juist nog Only With You. Was dat de voorloper van deze single? Dat was een voorloper ja, van deze single. En daar ben ik ontzettend trots op. Dat had ik nooit verwacht dat hij het zo goed ging doen. Ja, en nu deze single, daar kun je nog niks van zeggen, want hij is pas een paar, hij is pas een week uit. Ja, dat klopt. Dus dat is gewoon helemaal spannend nog. Het is ook een totaal ander genre weer. Ja, maar goed, Dus. zijn er al reacties binnen op het uitbrengen van deze single of niet? Ja, alleen maar positiever. Ja, kijk, Ja. dat doe En je het. daar gaan we voor, hè? Ja, daar doe je het voor. Ja, daar doen we het voor. Ja, Zo maar. blijft het ook leuk. Ja, jij hebt toch een dat moet ik toch eventjes bij je vertellen. Ik heb vanmorgen de twee nummers, Only With You, zitten luisteren en Summer Nights Waltz. Ik vind toch dat jij een heel aparte, zuivere, heldere stem hebt. Ja, daar hoor ik van meer mensen. Ik heb mijn eigen stemgeluid. Dus ja, daar kan ik ook niks aan doen. Dat loopt zo. Nee, maar Ik jij. zing met wat ik heb. En nou, een heleboel mensen die vinden het leuk. Ze zijn er ook bij, die vinden er niks aan. En dat vind ik ook prima. Ja. Want we moeten voor iedereen een smaakje hebben natuurlijk. Ook wat zij. Er is er nooit een kok gevonden die koken kon met alle monden. Nee, dat klopt. Dus wat dat betreft niet. Maar wat ik zojuist vertelde is, ik normaal zeg ik in de positieve zin van het woord, dat je een mooi, zuiver, heldere stem hebt. Ja, dat vind ik fijn om te horen. Ja, en dat mag toch wel Dus ja. eens gezegd worden. Als er kritiek is, dan zeggen we het ook. En als er geen kritiek is, nou, dan mag je toch ook zeggen. Ja, dat mag u het ook zeggen. Dat is alleen maar, ja, maar sommige dingen die kun je misschien veranderen en sommige dingen ja, die kun je niet veranderen. Je stem kan je niet veranderen. Nee, ik zeg maar geen. Wij krijgen zoveel muziek hier binnen. Dat is onvoorstelbaar. We worden overstelpt met muziek. En je hebt dan wel eens muziek dat je denkt van wauw, die zingt als het ware diep in je hart. Snap je wat ik bedoel? Het zingt zo zuiver, zo mooi, zo helder. Ja, ik heb natuurlijk zangles van Alice Maywood. Ja. En ja, dan word ik dan wel, als ik daar om vraag, dan word ik daarin begeleid.
En ja. Ze geeft me ook wel advies als ik daarom vraag. Dus ja, daar maak ik dan ook gebruik van. Oh, met alles van Meywood. Ja, met alles van Meywood. Ja. Ook toevallig, denk ik, een jaartje geleden, anderhalf jaar geleden, is ook een keer hier in het programma geweest. Oké. Okay. Ja, maar toen had ze aan een aparte scène gekwijt. Het is weer zo tijd geleden natuurlijk. Maar zij praatte toen heel openlijk, weet ik nog wel, over die scheiding van met haar zus van Meywood. Ja, goed, dat is iets tussen die twee zusjes. Dat moet je laten. Ik bemoei me daar nooit mee. Dat is haar ding. En ik kan daar ook niks aan veranderen. Ja. Ga je nu ook optreden, Antoinette, met deze nieuwe single? Als de vraag naar is, dan ga ik dat zeker doen. Ja. Er zijn al wel wat dingen in de planning, dus ik wil dat, natuurlijk, dat wil ik graag. Ja. Even de Seven Nights Walls, voor de luisteraars die het nog niet kennen. Waar gaat het nummer over? Ja, het is eigenlijk een liefdesnummer. De Seven Nights Walls, die zegt het al, een zomernacht walsen en... Ja, daar gaat het eigenlijk over. Het gaat over de liefde. Dat het elkaar weer de liefde in het leven brengt. Ja. Ja, wat... De muziek gaat eigenlijk alleen maar over liefde. Ja, muziek is alleen maar liefde eigenlijk. Toch? Ja, dat is het niet in het goede zin van het woord, dan is het weer in de slechte zin van het woord. Ja, maar dat is toch mooi, of niet dan? Ja. Ja. Dus dan, als ik dat dan ook nog goed kan overbrengen, dan ben ik daar alleen maar trots op. Nou, even voor de nu weet hoeveel liefdes er ontstaan op dit nummer. Ja. even voor de luisteraars die meeluisteren, waar kunnen zij meer te weten komen over Antoinette de Haan? Op de YouTube-kanaal Antoinette de Haan, daar ben ik te vinden. En ook op social media? Ik ben op Facebook gewoon onder mijn eigen naam, Antoinette de Haan. Ja, oké. En willen ze het nummer via Spotify beluisteren, dat kan ook, daar is die ook te beluisteren. Via Deezer is die te beluisteren. Ja. Je kan hem bijna overal eigenlijk wel beluisteren waar je maar wilt. Ja. We gaan hem draaien. En op de eerste plaats ga ik je heel erg bedanken dat je vanmorgen live bij ons hier in de uitzending was. En ik wens je nog alvast een heel fijn weekend toe. En dan had ik een vraagje. Mijn laatste vraag. Zou je de single zelf willen aankondigen? Ja, dat wil ik wel. Doe maar. Nou, ik blijf graag... Jullie zijn nu getuigen van een van de eerste uitzendingen op radio van de Summer Night Wolves, Antoinette de Haan. En ik wil jullie allemaal bedanken voor het luisteren en wil heel veel succes met je programma. En jij een heel fijn weekend. En wie weet tot de volgende keer weer. Bedankt, groetjes. Doei. Ja, oké, groetjes. Doei.